De gemeente Ljouwert kondigt maatregels rond in de verkeerschaos bij sportpark Wiarda, de thuisbasis van de voetbalclubs Blauw-Wit en FVC. Op speeldagen is er lang genoeg parkeerruimte en staan de auto's van het terrein op een stoep langs de dik. En dat zorgt voor gevaarlijke situaties. De maatregels worden vanmorgen bekendmaken bij de uittrap van de verkeerscampagne Veilig naar je club van Veilig Verkeer Nederland. En ze zijn hardnedig. De hele toegangsweg staat vol aan beide kanten. Mensen gaan met de auto over het fietspad heen en weer rijden. Levensgevaarlijk voor de kinderen. En we krijgen inmiddels ontzettend veel klachten van de nieuwe nieuwbouwwijken hierachter. Waar ook artsen wonen die nooddiensten hebben en al geklaagd hebben dat ze er gewoon niet langs kunnen. De dik naar het Wiarda sportcomplex is ik de heerlijkste toegangsdik naar de nieuwe Wenwijk Wiarda die te vlak achterlaat. Dat zorgt voor extra verkeersdruk en maakt het de aanpak van de problemen nog urgenter. Binnen de behind de ronde die beschikbaar is, worden 2 maatregels na. Als het een beetje goed rint, kunnen wij in januari beginnen met het haast verdubbelen van het parkeerterrein aan de oorzijde van het huidige parkeervlak. En hebben we dat eigenlijk voor het eind van de winterstop hebben we dat klaar. Daarna zullen we de dikte hier rechts juggen. Die zullen we ook nog verbreden. Waardoor er meer ruimte is dat auto's elkaar veilig passeren kunnen. En wanneer zal die dik verbreden worden? Dat doen we in december al. Bij Blauw-Wit en FVC ben ze er blij mee dat er nou actie komt. Als mensen nu weten er is voldoende parkeerterrein, dan gaan ze er ook echt staan. En dan hebben we gewoon in die zin daar rust op dat terrein. En dat komt de veiligheid ook alleen met ten goede. Een stap in de goede richting waar we hartstikke blij mee zijn.